Ja, goedemiddag vanuit het Graasvetters. De optocht van de Graasvetters op zondag 15 februari op een Grashoek. De zon schijnt en ik huur de optocht er al aankomen, dus dat gaat goed komen. Met natuurlijk vuur op de fanfare van San Brabanti en Sint-Jozef gecombineerd. Grashoek en Beringen samen. En die gaan nou de bocht omkomen. En dan gaan we samen genieten van een geweldige vastelovensoptocht in Grashoek. Dat belooft gaat te weren. En die gezamenlijke fanfares trekken onder start nummer 1 van de Graasvetters. Met het Max Orkest, het grote Max Orkest. En dat is natuurlijk een beetje een knipoog naar Max Verstappen, onze eigen coureur in Nederland. En we worden afgevlacht, dus de optocht kan ook echt beginnen. De wagen met de circuits wat ze vandaag aandoen, het circuit in Grashoek en het circuit in Beringen erop. En het gaat echt op een max tempo. Het gaat super snel in dit geval. Mooie wagen, goed afgewerkt ook weer. En ja, daarachterop natuurlijk ook de prinsenfoto's van de diverse prinsen waar dat ze voor de optocht trekken. En dan kijken we langzaamaan zo om de bocht. Daar komt al aan de dames van de Rood met start nummer 5. En die hebben het thema dit jaar de IJskoningin. We laten ons verrassen wat voor creatie die we weer gemaakt hebben. En dat gaat natuurlijk over prins Johan I en vooral ook over prinses Claudie. Kijk eens wie chic. Keulen vrezen of verwermen, laat prins Johan ons omarmen. En dat gaat natuurlijk, dat is heel hartstikke welkom dat snoepje. Dat gaat natuurlijk over het werk van prins Johan, die in het dagelijks leven ook verwarmingen maakt, maar ook koelingen en dergelijke. Dus installatiemonteur is. En dan hebben ze natuurlijk ook de creaties van Claudie erbij. Kijk eens wie chic. Ja, echt een leuke groep weer. Elk jaar middenuit om de prijs op de Grashoek. Kijk. En dan komt het eerste duo van vandaag. Of paren ze noemen we het tegenwoordig. 2 in hoes. Rick van der Bas en Martijn Maassen samen in doos. En die doos is goed gevuld, zie ik. En dan een jeugdnummer in de optocht, nummer 7. Dat zijn de jongens van groep 7 die een spektakelstuk ervan maken. Deze vastelovend op de Grashoek. Heel erg leuk gedaan. Ook afgelopen vrijdag
met de schooloptocht van de horizon met gedaan, deze jongens. En dan alweer meteen de volgende jeugdige groep. En dat is de groep waar Prins Johan de Eerste leider van is bij Jong Nederland, de Badjakkers. En die hebben ook een schone wagen gemaakt. En die nemen dit jaar de leiding in Henk. Want onze Johan is als prins aan de gang. Dus de Jong Nederland groep gaat het zelf regelen. Ook weer met een leuk dansje erachter. Heel erg leuk. Ja, dankjewel. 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 Ja, een roestige leiding. Ja. Ja, en ik ben van de ei. De eileider. Ja, hartstikke. Heb je hier problemen? Ja, knippen. We knippen kennen we kind zo. Goed zo. Ja, en dan meteen erachteraan alweer. Duke en Lars. En als mijn hoor maar goed zit. Als mijn hoor maar goed zit. Chic om te zien, die veel jeugdinstrumenten uit in de optocht. Ook groep 8 vertegenwoordigd met Hurre Prins, Prins Daan, Prinses Merel. En natuurlijk ook Vorstin Nienke, dat is een naam even niet. Ja, dat kan gebeuren. Dat was hem maar allemaal de kop weten, hè. Ook weer een schone wagen. Ja. En de Schulcarnaval, die kan dit jaar in Gershoek ook niet meer kapot. En meteen erachteraan de meiden B. En die gaan scoren, deze Wasseloven. En die scoren bij de Rob van 11, zo te zien. En Ralf Vraag, die zit er ook bij. En Stef van Prüfma. Ja. Kijk eens wat er gescoord wordt deze Wasseloven. Door de meiden B van VC Grashoek. En dan komt de eerste Einzelganger van vandaag. Dat is André Reis. En die heeft een slechte motoriek. Kijk eens, live op tv hè. Live op tv. Zelfs in Nieuw-Zeeland heb ik gehuurd dat ze met kijken. Hele slechte motoriek. En dan hebben we dus het eerste gaat van de optocht te pakken. Wat is er een optocht zonder gaten, hè? Ja, misschien even gaat rondvragen. Even gaat rondkijken. Meneer en mevrouw, wie vindt het tot nou toe de optocht? Tot nu toe goed. Ja, hè? Het ziet er leuk uit ook, hè? Veel kleurige broekdogen en zo, hè? Ja? Ja, hartstikke leuk. De vrienden van Zaad, elk jaar ook weer bij de optocht van de Graasritters. Die raken niet uitgebreid op een gezoek. Ook weer met een dansje erbij, hè? Wie leuk ook altijd, hè? Ja, ze zien nog niet uitgebreid op een gezoek. Hartstikke ziek. Wie schoen Jeskes ook, hè? Geweldig. Oh, geweldig. We zijn zo slecht voorbereid. Ja, slecht voorbereid. Iedereen denkt aan Voorbereid. Wasseloven,
En ja, de thema's spreken voor zich. Ah, kijk. Nee? Oh. Nog niks. Ja, ja. Hallo. Ja, en de volgende stond al klaar, hè. Dat is de comeback van Ties en Ties. Dat is leuk om te weten. Ties en Ties hebben alle vroeger, die nog klein waren en op Liga Schulzoete, deden die altijd met aan de schuloptocht. En in deze altijd gaat met Ties en Ties. Hè. En dit jaar zien ze samen. Romantisch. En ik ook. Ja, zus hè. Nou, hartstikke chic. Heel romantisch. Maak er een schöne dag van, jongens. En met Valentijnsdag nog vers in ons geheugen zijn wij op 15 februari aangekomen. En dan komt de prinsenwagen van Jong Nederland Grasook van de Koekwauzen aan. En natuurlijk stonden de prinses op, prinses Saar. En de adjudante Lise en Indy. En natuurlijk ook de Rood van 6, 7. Die daarbij aanwezig is. En 3 dagen lang samen met de Koekwauzen. 3 dagen lang samen met de Koekwauzen. Kijk, dit feest zeker niet op pauze. Kijk eens. En die koekjes. Toch de Rood van 6 scoren. En de leiding natuurlijk erachteraan. Die met het koekblik rondlopen. En de koekjes van eigen deeg goed delen. En dan kregen we als volgende uitzelganger. En dat is Job. En Job komt als Transmarietje. Ja, zeker. Hallo Job. Dit is de nieuwe ledenlijst voor de Transmarietjes. We hebben er al heel veel. We hebben denk ik al een jaar of 50 geen dansmarietjes meer. Maar in deze nieuwe tijd liggen er kansen voor de carnavalsvereniging. Mag ik jouw naam ook opschrijven? Dat jij lid wordt Ja, van de schrijf maar Johan op. Nee, Robin Peters. Het Transmarietje. De oplossing als er geen dansmarietjes is. Wie leuk is dat? Ja, en de optocht dat gaat maar door en door. Hè. En wie jij niet raadt, dat is een grote groep die ook de laatste jaren al met uit in de optocht van de Graasrijders. En die hebben natuurlijk over het beleid, over de veestapel die opgeruimd moet worden. De stal op een Grasook bij Engelen die helaas weg moet. En die laten ik u uit de stal. En die maken er een vuurtje van. Ho! Ook weer een dansje, hè? Ongelooflijk. Wie mooi. En dat maakt het natuurlijk ook leuk uit zo'n optocht, dat er elke keer gaat gebeuren. Groepen die gaan uitbeelden. Daar mogen we eigenlijk best wel trots op zien bij de Graasrijders. Dat we zo'n schoene en goed verzorgde optocht elk jaar weer hebben op een Grasook.
En veel werk, er wordt heel veel werk in gestoken. En dan kregen we Betsy en Marjan, natuurlijk ook al jaren meedoen aan de optocht van het Graasrettersriek. Het duo is dit jaar geworteld op een gezoek. Sjoerd de Bekjes ook. Hard, ja, het is goed stevig geworteld. Kijk eens wie leuk. Ja, en dan de vriendengroep die vorig jaar nog te horen hadden. En nu neemt ze alles doorheen met een haar ertussen. Dus alles doorheen. Midden in een schoene grote wagen over het thema kabouters. Een kamboes hebben we opgegeven, dus brengen we ons eigen kabouterdorp tot leven. Kijk eens hoe chic. Met struimend water. Op de wagen. En dan komt de show eraan. Hallo. Is niet zo vet. Jongens, ik doe een liedje nog eens. Kijk eens, en de kabouterdans. Kijk. Ja, soms gebeuren dingen op een onverwacht moment. Wie chic, hè? Jongens, ik werd toch zo goed van dat dansen. Ja, en dan komt de Papaya Royal. De wordt eindvoorganger in onze optocht en hij is bevrucht. Ja. Ja. Hartstikke leuk. En dan komt de rot van achteraan. En die gaan dit jaar voor een magische vastelavond. Kijk eens hoe chic. En die kleuren. En goed afgewerkt. En lol. En vooral heel veel lol en plezier. Wat we natuurlijk willen zien in zo'n optocht. Ja, en hij zet nou een paar op, maar dat zijn er toch 3 geworden. We zien betast. Hij zei Freek en Laura. Maar volgens mij is er nog iemand extra bijgekomen. Hallo? Je stond niet op de deelnemerslijst, mevrouw. Wie ziet je? Michelle? Ah, dag Michelle. Dus het is Freek, Laura en Michelle. Ja, en die zien betast. Nou, dat is natuurlijk. En dan komt er, kijk eens hoe chic, aan de voorkant. Prins Johan en prinses Claudie, de vriendenclub van Prins Johan en prinses Claudie. De stunteleers, jaren geleden bouwden die de schoonste en de grootste wagens. En dat kennen ze nou nog. En ze hebben er een hot op dit jaar. Kijk eens hoe leuk. En het sluit natuurlijk op Prins Johan en prinses Claudie. De Teletubby. Kijk eens. De vrienden van de prins en prinses. En Clouds cocktailbar die er achteraan komt.
En Het favoriete snoep van Johan. banaantjes, hè? Banaantje. Ja, dankjewel. Er komt me niks tekort hè, op het bezoek met een optocht. En dan ja, is het de familie van de prins natuurlijk. En dat is alweer het laatste startnummer van vandaag, helaas. Startnummer 34. De familie van de prins. Die de klus van Johan is nog lang niet af. Alaaf, goed beelden. En die zien niet veel verder gekomen met de wagen. Waarschijnlijk omdat Johan ook geen idee dat hij als prins weer op moet gaan. Nog gaat origineel omrijden van stuk de eerste wagens afgehaald, zo te zien. En deze wagen is nog niet af. De klus is nog niet af. Kijk eens wat een grote familie als prinsenpaar heet. En de Oud-Holland spelen natuurlijk die Johan duidt verheuren. En het leidingwerk. Het bouwen, het knommelen, het altijd bezig zijn van Johan. Dat wordt hij perfect uitgebeeld door de familie. En natuurlijk ook Claudie's hobby, het internet shoppen, wordt hij uitgebeeld. Ja. En nee, dat is al voor Claudie zien denk ik, of niet? Ja, sowieso ja. Ja, de postbode, de pakketbezorger maakt altijd overoren op de Houwenberg. Heb je het gehoord? Oh, de verwerving. Ja, kijk. Ja, goed zo. Oh, de cyclus. Ah, dat is wel heel vervelend. Ja, wie vettig dat uit, hè. Ja, en dan is het ook echt zoiets met de familie van de prins die geweest zijn. Komen we aan het sluitstuk van deze Graafschrijdersoptocht 2026 op 15 februari 2026. De Prinsenwagen met daarbovenop Prins Johan de Eerste, Prinses Claudie en Vorst Roy. En natuurlijk de roodsleden die er ook omheen lopen om te zorgen dat er neemzoeken de wagen kan komen. Nou, wat hebben we een geweldige optocht gezien in het Graafschrijdersdiek. De zon is inmiddels achter de wolken verdwenen. Maar we blijven ons nog lang herinneren dat het een hele geweldige schoenendag was in het Graafschrijdersdiek. Ik zou zeggen, beste mensen, schoenen vastelovend, geniet ervan en tot volgend jaar.